zie je de gein niet meer. Je kan je verhangen. Johnny Goverde, beter bekend als Jan Boezeroen, viert dit jaar zijn 60-jarig bestaan als zanger. Op zaterdag 18 november viert de zanger, die in Venray woont, dit met een jubileumconcert in Wijchen. Hij vertelt hoe alles is begonnen. Ik ben eigenlijk bekend geworden omdat Willem Duis, dat is een van de grootste jongens van de televisie vroeger. En toen waren er nog maar 2 zenders. Dus als je daarbij kwam, dan viel de halve wereld, die zag je dan. Hè. Want ja, iedereen die kon maar kiezen 1 of 2, meer waarde niet. En die nodigde mij uit toen hij een band gehoord had. En toen had hij mijn vrouw gebeld en zei: je moet tegen je man zeggen dat hij mij even belt. Dus ik werd uitgenodigd bij hem en toen zei hij: ja, ik heb jou uitgenodigd. Zei hij: maar bij jou druipt het bier van je strot af als jij zingt. Ik zeg: dat mooi verhaal is dat. Hij zei: ja, ik bied jou een contract aan. En toen bood hij mij het eerste artiestencontract aan, terwijl ik het niet nam. Ik zeg: Willem, jouw maatschappij is een klassieke maatschappij. En ik ben een gewone volkse jongen. Ik maak volkse muziek, ik schrijf volkse liedjes. Ik kan niet schrijven net als, weet ik veel. Ik kan maar gewone liedjes schrijven met gewone teksten. Maar daar ben ik dan ook sterk in. Dus maar dan wil ik ook een goede producer hebben. Toen zei hij: dan neem ik jou helemaal niet kwalijk, want je hebt nog gelijk ook. Je gaat lekker je weg zo je zelf wilt, maar dan ga ik je nou vertellen. Je eerste plaat kom je bij mij zingen. En dat heb ik ook gedaan. 31 mei 1968 stond ik bij hem in de Vuist. Toen werd ik bekend. Daar begon het. De meeste mensen kennen Jan Boezeroen van zijn hit De Fles. Toch denkt hij zelf dat dit niet zijn allergrootste hit was. Ik denk dat het Ze Zeggen is geweest. Want de grootste hit is uiteraard de meeste verkoop. Hè? Maar Ze Zeggen, daar heb ik namelijk een Konamis onderscheiding voor gekregen. En die krijg je niet voor niks. Konamis is een groep met mensen die in de gaten houden wat wie presteert. En toen bleek dat dat lied van mij het populairste Nederlandstalige lied was van dat jaar. Nou, maar dat vond ik wel mooi. En ik denk dat daardoor, durf ik te zeggen, dat eigenlijk Ze Zeggen de meest verkochte zal zijn geweest. Ja, De Fles is natuurlijk iedereen, als ze zeggen Jan Boezeroen, De Fles. Dan zeggen ze niet Jan Boezeroen, Ze Zeggen. Nee, De Fles. Dat is wel bekender, zeg maar. Het zal me toch een zorg wezen. Het is toch. In die 60 jaar heeft Jan ook een aantal hoogtepunten in zijn carrière meegemaakt. Ik stond al heel vroeg in die Heintje-show, toen Heintje nog Heintje was. En toen was Heintje ons lieve heer, zou ik maar zeggen. Die was zo ongelooflijk bekend, zo groot en beroemd. En ik mocht in zijn show staan. Ja, dat vond ik geweldig, dat is ook een hoogtepunt. Jan Boezeroen heeft daarnaast nummers geschreven voor diverse andere artiesten, waaronder de zangeres zonder naam, Jacques de Nys en vele anderen. In feestzaal Sterrenbos in Wijchen wordt Jans jubileum gevierd. Dat feest heeft mijn zoon in elkaar geschroefd, stiekem, met medeweten van de familie, want die mochten allemaal niks zeggen. Mijn vrouw mocht ook niks zeggen. En dus toen ik erbij geroepen werd, toen zat de zaak vast. Het was allemaal al in kannen en kruiken voor een groot gedeelte. Alleen, als ik zeg wat gebeurt er allemaal, een verrassing. Je krijgt de dag van je leven, pa. Nou, dat is dan de verrassing. Ik weet het niet. Ik weet wel dat er wat artiesten komen, dat snap ik, maar ik treed zelf op. Er zijn andere artiesten, wie er allemaal zijn weet ik niet. Ik ken er maar een paar namen van. Django Wagner, die komt in ieder geval, dat heb ik wel begrepen. De deurzakkers zijn er ook en vele anderen. Ja. Maar dat het feest een leuk feest wordt, dat staat vast. Want nou moeten we dat feest ook maken natuurlijk, dat gaan we ook doen. Kaarten voor het feest op 18 november kosten €10 en zijn verkrijgbaar bij Culinair Creatief of via onderstaande website. Tevens rijdt er een bus van Venray naar Wijchen. Het belooft een mooi feest te worden. Mocht ik door de drank bezwijken, mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen prijken, hij kon niet meer op zijn benen staan. Mocht ik door de drank bezwijken, mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen prijken, hij kon niet meer op zijn benen staan. En als ik
gemonsterd was, dan was mijn eerste gang. Het meisje waar ik veel van hield, mijn hele leven